Gistermiddag heeft Hugo Biets de eed afgelegd als waarnemend burgemeester van zijn stad, Tongeren. Proficiat, Hugo. Bedankt. Ja. Hoe is het om als burgemeester, waarnemend burgemeester, te gaan slapen en op te staan? Dus de dag van gisteren was natuurlijk een heel bijzondere dag. Wat ik gisteren heb meegemaakt, heb ik nooit in mijn leven natuurlijk meegemaakt. En wat mij vooral daarbij opviel was de enorme belangstelling van de media. Dus ik doe ruim 20 jaar aan politiek, ik probeer aan politiek beleid te doen. Maar nu dat ik burgemeester geworden ben, ik moet nog alles bewijzen op dat vlak, was er opeens naar mijn begrip massale persbelangstelling daarvoor. En dat was toch wat overrompelend. Dat was ook indrukwekkend. Dat was ook heel leuk hoor, om dat eens mee te maken. Het is toch een beetje een speciaal kerstgeschenk voor jou, nee? Ja. Had je het verwacht? Nee, ik had het niet verwacht. Er was wel sprake al enige tijd dat Carmen, mijn voorganger Carmen Willems, misschien zou terugtreden, zich gaan wijden volledig dan aan het Provinciaal Gallo-Romeins Museum. Dat is ook geworden, ze is nu directeur van het Gallo-Romeins Museum. Zij was dat voordien ook, maar ze weten dat samen met het burgemeesterschap. Dus er was wel sprake van, het heeft zo'n tijdje geduurd. Uiteindelijk dacht ik, ja nee, ze gaat burgemeester blijven. Dan heeft zij eind oktober toch medegedeeld. Een beetje onverwacht toch hoor, dat zij ontslag zou gaan nemen als burgemeester. En ja, ik had het niet verwacht. U weet wel vanaf dat ogenblik dat je waarschijnlijk in de running kunt zijn. Ja, maar je voelde wel dat er de mogelijkheid was. Ja, en dan was er maandag dat voor jou hele fijne moment. Gisteren. Ja, we gaan er eens naar kijken. Prima. Ik zweer de verplichtingen van mijn mandaat trouw na te komen. Ik zweer de verplichtingen van mijn mandaat trouw na te komen. Proficiat. Proficiat. Hoe voelde dat? Dat was een prachtig moment. Ik dacht, een grote stap in dit mensenleven, natuurlijk een kleine, minuscule stap. En nu zeg je iets heel belangrijks, hè? Oude krokodillen houden lang stand en jonge krokodillen, daar maakt men zakosje van. Bedankt hè. Dat is een beetje alluderend op de huidige tendens van het zogeheten jeunisme, waarbij alles alsmaar jonger moet zijn, terwijl ondertussen hoeveel procent, 30-40% van de bevolking tot senioren behoort en hangen nog vanaf wanneer men begint te rekenen. Maar er is zo'n algemene tendens van het moet altijd maar jonger en jonger en jonger. En ik wil daar even op reageren met een uitspraak die ik niet uitgevonden heb, die in feite komt van Herman de Croo. Oké, hoe is jouw leeftijd? Wat is jouw leeftijd? Ja, ik heb daar ook de laatste tijd vaak moeten op antwoorden. Ik ben 9 dagen geleden 62 jaar geworden. Dat betekent dat ik nogal wat onderdelen heb van 62 jaar, maar er zijn ook onderdelen van beduidend jonger. Ik heb 2 jaar geleden een nieuwe heup gekregen in het Vesalius ziekenhuis van Tongeren, even publiciteit maken. Ja. Dus de gemiddelde leeftijd is toch wat lager dan 62 en dan heb je alle onderdelen. Dat is toch jong vandaag de dag, nee? Dat is de fleur, hoe heet dat? De fleur van het leven zeker. Wat wil jij allemaal bewerkstelligen als burgemeester, als burgervader van de Tongenaren? Wij hebben een beleidsakkoord afgesloten bij het begin van de legislatuur. Wij proberen dat allemaal samen zo goed mogelijk, zo maximaal mogelijk uit te voeren. Daar gaat niks aan veranderen. Ik ga dat onverkort handhaven. Dat betekent natuurlijk de samenleving, de stad, alles ontwikkeld in een periode van 6 tijd. Er zullen ongetwijfeld andere accenten ontstaan. Dat heeft ook te maken met de persoonlijkheid van de mensen natuurlijk. Als u naar mij kijkt, zult u waarschijnlijk naar het uiterlijk alleen al enige verschillen merken met mijn voorganger, met Carmen. Dus dat is enig verschil. Hè? Dus dat zal ook wel in de benaderingswijze zal ook wel een... Waarom hou je van Tongeren? Waarom is Tongeren jouw stad? Mijn vrouw is van Tongeren. Ik ben dus niet afkomstig van Tongeren. Je bent Tongenaar geworden? Ik zeg altijd, ik ben geen geboren en geen getogen Tongenaar. Ik heb gekozen voor Tongeren. En als je kiest voor iets, dan neem ik aan dat je daarvan houdt. Ja. En het einde jaar in Tongeren, hoe ga je dat nu doorbrengen als burgemeester, als waarnemend burgemeester? Ik hoop geen telefoons te krijgen uit het politiekantoor dat er grote problemen zouden zijn, wat ik niet verwacht hoor. Maar speelt vanaf nu natuurlijk altijd mee dat men dag en nacht kan opgevorderd worden, opgeroepen worden voor bepaalde gebeurtenissen die zich voordoen. Maar ik ga dat thuis met enkele vrienden vieren, met mijn vrouw natuurlijk
en met enkele vrienden ga ik eindejaar vieren. En je weet hoe het werkt, het politieke leven, want je bent 10 jaar schepen geweest, dus je bent gewapend voor de toekomst. De Tongenaren mogen gerust zijn. Nee, Tongenaren mogen nooit gerust zijn. Ik vind dat de burger, de kiezer, nooit een blanco cheque mag geven. Ook niet aan mij, dus zeggen zeker niet aan mij. Er zal wel voldoende waakzaamheid zijn om het beleid, het bestuur in het algemeen goed in het oog te houden. Ons ook te waarschuwen wanneer men de indruk heeft of de overtuiging heeft dat we niet zo goed bezig zijn. Ik reken daar op die kritische ingesteldheid die soms, zegt men, wat typisch is voor de Tongenaar, maar die dus ook een positieve waarde heeft. Joep, iets fijne kennismaking en ik wens jou een prettig eindejaar en heel veel succes als waarnemend burgemeester van Tongeren. Dankjewel voor het gesprek. Bedankt. En wij